Goedenavond, zaal. Het is een eer en een genoegen hier nog eens te mogen aantreden. Er is ons 7 minuten gegund en ik houd mij eraan, omdat ik inderdaad werk in een schouwburg en ik haat artiesten die over hun tijd gaan. Voilà, ik lees dus in mijn 7 minuten 4 gedichtentimers aan. Die 4 gedichten proberen samen te vatten waar het leven om gaat. We beginnen met geboorte, dan liefde, dan vertwijfeld volwassen zijn. En op het einde nemen we afscheid. Check. Het geboortegedicht. Vorige week verscheen deze mooie bundel. Hij heet Iedereen begint in het klein, ondertitel Geboortegedichten. En ik heb die mogen samenstellen. En ik weet niet hoe het hier zit in Nederland, maar bij ons in Vlaanderen lijkt het alsof het er in ons taalgebied, ons gemeenschappelijke taalgebied, slechts 1 dichter heeft geleefd en na hem nooit meer iemand. Op elk geboortegedicht en op elk overlijdensbericht in Vlaanderen prijkt er een flart Toon Hermans. Wij wilden daar iets aan doen, het werd tijd. En meer dan 20 dichters, onder andere ook Frauke Tuinman en Ingmar Heidsen, schreven nieuwe gedichten om te gebruiken als er iemand een geboortekaartje wilt de wereld insturen, om dat te larderen met wat nieuwe, actuele, hedendaagse poëzie. Ik schreef zelf voor die bundel 1 gedicht en bij wijze van promo voor de bundel, ik hou hem nog eens omhoog, zodat de camera hem goed kan vatten, dank u, lees ik mijn bijdrage, het heet Aanraking. En ik draag het op aan Frauke Tuinman, die mevrouw Perquin heeft ingefluisterd van alles over mijn tuin en mijn kippen en die bijna helemaal correct was bij het influisteren. Aanraking. Iedereen begint in het klein. Hoe ik ontstond, met het blote oog kon je me niet zien, zo miniem was ik. Al snel veranderde mijn moeder, wat later de mensen rondom haar. Straat na straat volgde de eerste stad. Het land was een kleine sprong en op een dag daverde de aarde zelf heel even. Het lijkt niet te geloven, maar het is waar. Binnenkort raak ik, ook u, zacht maar vastberaden aan. Voilà. Dank u wel. Als je chance hebt, volgt er na de geboorte liefde. Uit mijn voorlaatste bundel huishoudkunde, die ik opnieuw promogewijs eventjes in de camera houd. Ik ga straks ook signeren, ergens hier in de gangen, werd mij gezegd. Uit die bundel huishoudkunde het gedicht Dynastie. Het is een liefdesgedicht en ik draag het op aan mijn man die helemaal alleen thuis zit in het Antwerpse. Dynastie. Lief, zullen wij een dynastie stichten? Met een land dat onze tuin overspant van de straat tot aan de berken achteraan. En een Latijnse wapenspreuk, zo vaag dat iedereen hem begrijpt. Ons huis noemen we paleis. En als grondwet dient onze bibliotheek. En 1 maal per jaar verlenen we gratie aan wie erom vraagt. Zullen wij afwisselend opstaan als koning en als onderdaan? Roemrucht wordt ons geslacht. Geef mij uw bond, uw nerts, uw opperbevel. Gij krijgt mijn kroon, mijn wetten en mijn macht. U bent te lief. Uit mijn meest recente bundel, opnieuw. U hebt de mama al gefotografeerd? Dank u wel. Hij heet Koninklijk Circus en het is een bundel die ik schreef over de zoektocht naar mijn land, de vertwijfelde volwassen zoektocht naar mijn land België. Ik draag het volgende gedicht Labyrinth op aan de vertwijfelde volwassenen in deze zaal. Voel u aangesproken. Labyrinth. Een landschap oogt voller als er geen mensen doorlopen.
Onder de grond ligt andere grond. Een boom is een verzameling hout en huizen herbergen andere huizen. De nacht valt zwaar. Asfalt dampt aan als een tweedehands autoraam. Hier is al eerder iemand geweest. De toekomst ligt voor ons. Die iemand heeft dat uitgeprobeerd. Het is het raadsel van het labyrinth. Eerst moet je de ingang vinden, alvorens de weg naar de uitgang begint. En tot slot het afscheid. Zoals aan alle dichters vroeg de organisatie mij een tijdje geleden of ik iets nieuws wilde schrijven voor het programmaboekje van dit jaar. En die vraag kwam niet lang na het overlijden van Bernard de Wulf. Gewezen Antwerp stadsdichter en gevierd essayist, columnist. Wie is fan van Bernard? Net voldoende reactie om mij niet van het podium te laten lopen. En dus, omdat die vraag recent na zijn overlijden kwam, schreef ik een gedicht voor hem in memoriam. Namelijk, zoals reeds gezegd, ik werk in de culturele sector. Ik heb een paar projecten met Bernard mogen doen. Hij waren helemaal geen hechte vrienden of zo. Zeker niet, maar wij hebben een paar keer samengewerkt en ik bewaar aan hem de meest warme herinneringen. Ik herinner mij, één keer hebben we een literaire tournee door Vlaanderen gedaan en ter voorbereiding spraken we een paar keer af op een terras in Antwerpen-Zuid. Een beetje deze tijd van het jaar was het. Het werd al wat kouder, maar er stonden terrasbranders en we hebben daar heel de nachten gezeten, althans in mijn herinnering. En tot op heden de meest aimabele stadsdichter die Antwerpen ooit gekend heeft. In memoriam Bernard de Wulf en het gedicht heet Het leven een parade. Je kon kijken als een ziener. Wij zaten op een terras en dronken witte wijn. Jij oreerde zacht. Het fluweel van je stem was blauwer dan de rook van je sigaret. De nacht viel en Antwerpen ging aan ons voorbij alsof wij op een tribune zaten. Het slissen van een tram, de wandel van een vrouw, de gang van een kat. Licht viel schuin, werd schijn. Het leven een parade. De kaaien, leien, het plein, met als een medaillon de lege fontein. Antwerpen is zichzelf niet meer, Bernard. Wij zijn met jou ook onszelf kwijtgeraakt. En als er niemand kijkt, wat gebeurt er dan nog? Ik herinner me dat ik, toen ik onlangs een fietser zag, een grijze kop boven een donker pak, tegen niemand in het bijzonder sprak, dat kan hem niet zijn. En toch, deze stad is jouw portret, gegoten in beton.